Weet je waar ik dit zeldzame ding vandaan heb? Ik kocht het op een veiling voor $1 miljoen. Wauw, waarom? Omdat Lee gek rijk is. Wauw, mooi horloge. Ik durf me niet eens voor te stellen hoeveel dat kost. Ja, Tyler's horloge is niet normaal. En hij ook. Jongens, jullie zullen niet geloven wat er gebeurd is. Ik denk dat mijn knutselbord kapot is. Dat is Kim. Hoi Kim. Maak je geen zorgen, ik heb plakband. Kinderen, jullie maken een heel belangrijke toets vandaag. Tyler, neem plaats. Wat u zegt, meneer Stevens. Hier is je werkblad. Waag het niet om te spieken. Een toets maken op een stuk wc-papier is normaal voor Kim. Tyler schrijft altijd op gewoon papier. En Lee gebruikt alleen gouden papyrus. Zo, waar is Jane? Heeft iemand haar gezien? Meneer Stevens, daar is ze. Ze is op vakantie in de Malediven. Hallo iedereen. In dat geval kunt u online uw test doen. Jullie kunnen beginnen. Scheikunde is grote gelijkmaker. De beroemdste tandarts in Droomstate is volgeboekt voor de komende jaren. Goedemiddag mevrouw. We willen graag onze glimlach laten bijwerken. Het spijt me maar, ik heb een lunchpauze. We hebben ons nog niet voorgesteld. Lee, pak onze visitekaartjes. Ik hoop dat dit alles verklaart. Waarom heb je me dat niet eerder gezegd? Mevrouw Jane, alstublieft, gaat u zitten. Geef me een aantal platina-grills. Wauw, dat is een grote beslissing. Maar de wens van de ultrarijke klant is onze opdracht. En we hebben niet veel tijd. Jane, weet je zeker dat dat het waard is? Zo zeker. Dank u, dokter. En nu is het de beurt van de rijke klant. Je weet niks over stijl. Klaar, je kunt nu lachen. Wat denk je? Oh, mijn hemel, ik word blind. Geweldig gewit, dokter. Tijd is geld, we moeten nu gaan. Prettig zaken met u te doen. Prijs de tandenvee, ik ben rijk. Woehoe! Tyler heeft zijn eigen methode om tandproblemen op te lossen. Laten we een afwachtende houding proberen. Auw, mijn hoofd! Oh, wauw, het heeft gewerkt. Er is meer ruimte in mijn mond nu. Maar mijn tand doet geen pijn meer. Papieren chocola is een oude truc om honger te foppen. Perfect voor een snack. Auw, het doet pijn. Ah, mijn tand! Wat moet ik doen? Oh, een tandartskaart? Heel interessant. Hoeveel kost het? Nee, dat kan ik me niet veroorloven. Hier is een idee. Ik zal een kartonnen vinier maken. Daar gaan we dan. Ik hoop dat niemand de verwisseling ziet. Welkom bij de talentenjacht. Als eerste is Tyler aan de beurt. Ik wil jullie graag mijn choreografie laten zien. Kom op, jongeman. Dit is geen wachtkamer. Oh, sorry. Rustig aan, je kan het. De mot vliegt naar het licht en dan brandt hij erin. Ah, mijn vleugel! Is dit het einde? Oh nee, gevechten voor mijn leven. Wat er ook gebeurt. Ik zal mijn vleugels weer spreiden en leven. Te veel emotie, drama koning. Is er iets mis? De scores van de jury spreken voor zich. Oh ja, dit is niet het laatste wat je van me zult zien. De volgende zijn Lee en Jane. Dames en heren, dit is mijn protege. En onthoud waar ik je voor betaal. Hey dame, dat was niet onze afspraak. Ik verdubbel ons bedrag. We kunnen maar beter winnen. Het is een deal. Kom op, zoals we geoefend hebben. 5, 6, 7, 8. Wacht even, neem je me in de maling? Auw, dit wordt echt een gevecht. We laten dit niet gebeuren. Stop het! Stop, jullie zijn allemaal gedisqualificeerd. Ik eis een hertelling. Echt niet. We hebben dat soort talent niet nodig. Ik snap het niet. Weet je al wie ik ben? Volg mij. Wie is de volgende? Wow, dat is nieuw. Hoi jongens. Ik ben Kim. Wauw, ze is energiek. Laten we eens kijken wat ik voor ze kan doen. Ik hoop dat je klaar bent voor de show. Laten we gaan. 1, 2, 3, 4. Wauw, die trommels van blik en plastic klinken net zo goed als de echte. Zelfs de juryleden kunnen niet stil blijven zitten. Wat dacht je hiervan?
Kim. Wij zijn je fans. Bedankt, Sirius zijn een geweldig publiek. Onverslaanbaar. Dit optreden verdient de perfecte score. Yes! Kom naar mijn straatoptredens. Wat kan zulke verschillende mensen samenbrengen? De verjaardag van hun vriend. Weet je zeker dat we op de juiste plaats zijn? Deze plek is vreemd. Oh, jongens, het lijkt erop dat het niet op slot is. Er is zeker iets mis hier. Geen paniek. Kim wacht waarschijnlijk gewoon binnen op ons. Hey, is hier iemand? Nou, wie wilt er eens eerst naar binnen? Kim, ben je hier? Oh, mijn god. Ik zei toch dat dit een slecht idee was? Jongens, ik ben zo blij om jullie te zien. Kom binnen. Kom op, Lee. Ga je gang. Dus je woont in deze kelder? Wauw, dat is een echte bunker. Welkom op mijn verjaardagsfeestje. Laten we wat plezier maken. Gelukkige verjaardag, Kim. Hier is een taart. En Lee doet zijn gebruikelijke ding. Wauw, wat een zware bar. Oh, geweldig. Ik denk dat ik weet hoe ik het moet gebruiken. Meen je dat? Maar dit is een fortuin. Ik denk dat deze tafel heel cool is. Laat het cadeautje aansnijden. Wow, wow, wow. Ik heb ook een cadeautje voor jou. Een persoonlijke butler. Hij zal alles voor je doen. Wauw, dit is geweldig. Ik zou daar niet eens van kunnen dromen. Happy birthday to you. Je kan de roep van de natuur niet negeren. Maar je moet in de rij wachten of je wilt of niet. Oh nee, Lee vindt dat geen goed idee. Eén telefoontje en we lossen het op. Hallo, ik heb je hulp nodig. Jongens, hierheen. En schiet op. Wauw, dat was snel. Hier is het geld. Het is geweldig om rijk te zijn. Wauw, dat is waar ik het over heb. Marmeren tegels en luxe badkamerarmaturen. Het is de perfecte combinatie. Hey Lee, zou je het erg vinden om mij eerst naar binnen te laten gaan? Geen denken aan. Deze badkamer is alleen voor een select groepje. Dat is zo oneerlijk. De rij lijkt niet te bewegen. Hey, laat me erdoor. Wacht even, juffrouw. Denk er maar niet aan. Wat maakt het uit? Dat is geen probleem voor mij. Stuur me een privéhelikopter. Dat was supersnel. Heb je dat gezien? Jane's luxe badkamer is altijd tot haar beschikking. Dank je. Tot ziens. Uw, dat was een makkie. Ik hou van pioenrozen. Kim heeft het zoveel makkelijker. Lange rij? Gebruik de emmertruc. De stembus is klaar. Stem op Tyler. Oh, ik was het bijna vergeten. Koekjes voor de stemmers. Ik vraag me af hoe de concurrentie het doet. Een geldbeloning voor iedere stemmer. Wauw, de presidentiële race is in volle gang. Hoe moet ik deze wandelende portemonnee verslaan? Oh nee, neem je me in de maling? Oh Tyler, stem op mij en je krijgt een sportwagen. Ik ga nooit winnen. Hoewel? Hey Tyler, leg het stembiljet neer en krijg een banaan. Nou, zo erg is het niet. Het is tijd om te stemmen. De stemmers hebben hun favorieten gekozen. En ook een Swarovski-strassarmband. En vergeet je nieuwe mooie jurk niet. Jane wint harten met haar vraaggevigheid. Oh, en Lee is niet ver achter. Dank u, meneer. Ik hoop dat je wint. En Tyler lijkt helemaal geen geluk te hebben. Oh, het is leeg. Net als mijn maag. Het stemmen loopt ten einde. Verlaat alstublieft de stemmenbureaus. Hey, wil je een banaan? Oh, dat is geen vuilnisbak. Wauw, ik wil die poster kopen. Mijn poster? Nou, wat je zegt. Dank je en tot ziens. Eens kijken, wat hebben we hier? Een vies servet, wat afval en wat? Het lijkt erop dat Kim haar kiezer heeft gevonden. Iemand knijpt me. Ja, Tyler, politiek is zeker niet jouw ding. Het kluisje van de gemiddelde schooljongen is normaal. Schoolboeken, siften, het gebruikelijke. Oh nee, het is die deur weer. Sluiten, ik zeg het je. Goed zo, je vroeg erom. Hey Lee, hoe gaat het ermee? Het is zo raar. De kast van de rijke Lee is uitgerust met een codeslot. Kijk en leer, Tyler. Scan je netvlies. Was dat een optie? Weet je wat, Lee? De gadgets van jou zijn geweldig. Arme Kim doet het zelfs beter dan dat.
En hier zijn de sleutels van het kastje. Open onzichtbare deur. 1, 2. Het is klaar. We zijn klaar om te gaan. Oh, hoe kon ik het vergeten? Ik liet bijna mijn kastje open. Wat? Er is een hiërarchie aan de tafel. Garnalen sushi voor de rijke student. Dank u, mevrouw. Hou het wisselgeld maar. Voor de gemiddelde student havermout en gekookte wortelen. Ja, geniet ervan. Voor de ultra-rijke de duurste delicatessen. Dat is niet genoeg, ben ik bang. Weet je het zeker? Oh ja, hier is je cheque voor gouden kaviaar. Nou, dat is geen probleem. Hier is een diamant voor jou. Hé, hoe zit het met mijn lunch? Wat heb je voor mij? Hier ga je. Daar gaan we weer met de bananen schillen. Maar dat maakt een grappige pruik. Nou, Kim heeft tenminste een goed gevoel voor humor. Welkom bij de diploma-uitreiking. Oké, Lee. Welk bedankje wil je geven? Goede keuze, jongen. Hier is je zilveren afstudeerpet. En natuurlijk het diploma. En nu is de beurt aan Jane. En zij is bereid om ervoor te betalen. Mevrouw Charming krijgt de gouden afstudeerpet. Wauw, het is perfect voor mij. Je diploma. Gefeliciteerd, mevrouw Jane. Wow. Hier komt Tyler. Welke bedankjes ben je klaar om te geven? Maar ik heb geen geld. Nou, hier is je diploma, jongeman. En de pet dan? Prima. Ik wilde er niet echt eentje. Wat blijft er over voor Kim? Neem het, het is alles wat ik heb. Oh, een appel? Dat is zo schattig. En die kartonnen hoed ziet eruit alsof hij speciaal voor Kim is gemaakt. En nu een foto van het schooljaarboek. Smile!